Hoi, wij zijn Lisa en Erik. Al ruim 2 jaar reizen wij met onze camperbus Fred over de wereld. Maar het is tijd voor een ultieme 4x4 ervaring samen met onze vrienden en Nomad America in Costa Rica. Onze Kia Bongo, ons vervoermiddel van deze week, we noemen hem ook Thunderbird. Het is een 4x4, dus hij kan ons op de mooiste plekjes in Costa Rica brengen. Nou, te weten jullie razend nieuwsgierig zijn hoe het nou is om in zijn daktent te slapen, hoe het is om in de achterkant van zijn wagen te slapen. Neem jullie mee en laten jullie de gaafste plekjes zien en geven jullie een tour door de bus. Zo, daar zijn we dan. Onze eerste 4x4 offroad camperervaring in Costa Rica. We hebben deze hele vette bak gisteren kunnen ophalen. Een hele nieuwe ervaring. Ondanks dat wij geen enkele ervaring hebben met de camper met een daktent, zijn we erachter gekomen dat het echt een eitje is. Dus we gaan je nu laten zien hoe eenvoudig en hoe snel het is om de camper op te zetten, zoals deze. Kom! Hij is stevig van zichzelf, maar je ziet de trap die deunt als extra steunpunt, zodat je ook voor jezelf gewoon extra stevig voelt. Vervolgens flexibele stokken om het luifeltje omhoog te houden en klaar ben je. Je kan straks lekker doorwijden en je hebt een schitterend uitzicht hier. Dus hey, zo simpel kan het zijn. Heerlijk. Klaar! Ik neem jullie vast even mee een kijkje in de achterbak. We zijn uitgerust, 4 extra stoeltjes, lekker met z'n allen zitten op het strand. Extra klaptafeltje, koelbox. Helaas niet op 12 volt, maar deze gooi je helemaal vol met ijs. En dan zou die 2,5 dag zonder problemen door moeten gaan. Helaas geen waterfilter aan boord, dus we hebben flessen met drinkwater gekocht. Er zit wel water in om mee te kunnen douchen. Hieronder zit dat verstopt, met boodschappen gedaan. Dus we hebben hier een slang om mee te kunnen douchen. 50 liter douchewater, dus meer dan voldoende. En we hebben aan de andere kant misschien de hangmatten hebben erin zitten, de kookgerei erin zitten. Een laddertje om op het dak te gaan voor ons dakterras, daar zijn we zonder. Onze eigen buitenkeuken en een schepje, niet alleen om ons uit te graven als we vastzitten, maar ook, we hebben geen toilet aan boord, dus het moet wat. Dus nee, ik zeg overcompleet, ik ben er super blij mee. Ja, dat was een klein beginnersfoutje. Deze boom zit helemaal vol met kokosnoten, zoals overal in Costa Rica. Daar wil je niet onder gaan zitten, wij deden het wel. Ze komen naar beneden, maar we zijn nog veilig. Naast het feit dat het heel belangrijk is dat je voertuig 4x4 is als je zo wil gaan kamperen, is het ook ontzettend belangrijk dat je je eigen voortentje hebt. Want de zon hier is ondraaglijk heet, dus een klein beetje schaduw, dat is het minste wat je wil. Alle onderdelen zitten erin, dus het is echt puur een kwestie van de poten uitklappen, het scherm uitrollen. Je hebt er wel 2 man voor nodig, maar dan staat hij ook echt binnen minuten. Echt een heerlijk systeem. Het is toegestaan om wild te kamperen in Costa Rica. Je kunt de app iOverlander gebruiken om mooie plekken te vinden. Uiteraard zijn er ook campings beschikbaar. We zijn inmiddels op een ander plekje aangekomen. Het is gisteravond al te donker geworden om nog fatsoenlijk te kunnen koken. En het stikte van de mieren. Dus, nieuwe ochtend, nieuwe plek. Dus ons campinggastelletje hebben we mee. En het is tijd voor heerlijke authentieke koffie, Costa Ricaanse koffie. Onze camper is uitgerust met een draagbaar campinggasstel. Er zitten 3 flesjes butaangas bij, dus genoeg om een lange tijd te kunnen koken. Ook zit dit authentieke koffieapparaat uit Costa Rica erbij. Het is opvouwbaar, het is hout met een herbruikbaar koffiefilter. Dus ja, alles is gewoon inclusief, alles zit erbij. Een kwestie nu van koffiepoeder in het zakje, water gieten, lekker laten druppelen en op het bedientje weer koffie. De juiste verhouding zijn we nog aan het zoeken. We hebben net een extra koffiepoeder er al bij gedaan. En dan zou het nu het beste moeten zijn om langzaam nog wat heet water erbij. Het nadeel van deze bus is dat hij geen koelkast heeft met 12 volt, maar een koelbox. Daar zit ijs in en natuurlijk kun je wel raden met deze temperaturen dat het heel snel smelt. Het zou ongeveer 2 dagen moeten duren, maar volgens mij was het bij ons al iets eerder vol met water. Dus dan kun je ook wel raden wat er met de groentes gebeurt.
Deze avocado ziet er nog goed uit, maar hij stinkt echt heel erg. Dus die gaat de afvalbak in. Die hebben we hier verstopt. Dat kunnen we lekker afsluiten met alle andere stinkspullen, zoals Erik's schoenen. Onze van heeft 2 verschillende slaapcabines. Je hebt deze, onze cabin zoals wij het maar noemen. Dat is zeg maar de standaard uitrusting. Maar als je met z'n vieren bent, dan kun je ook extra een daktent bij huren. En die ga ik je als eerste laten zien. Hoe leuk is het om met een trappetje hier naar boven te gaan en kijken wat het uitzicht. Nou, een daktent is uiteraard heel simpel. Je ritst hem open en daar is je bed. Je hebt alleen ruimte om hier met z'n tweeën te slapen. Nu zul je misschien denken, waarom heb je deze dikke dekens? Maar het koelt s'avonds best wel af, dus daar ben ik best wel blij mee. Verder kun je alle kanten openen, zodat het lekker doorlucht en het niet al te warm is s'nachts. Welkom in de andere master bedroom. Wij zijn helemaal fan, want het is echt een super gezellig knus huisje. Ik begin even bij het technische gedeelte. We hebben 100 ampère batterij en nou ja, dat is eigenlijk heel simpel. We hebben 2 mogelijkheden voor 12 volt. Hier nog 2 USB. Dit is de schakelaar waarmee je het aan en uit kan schakelen. Hier hebben we een oplaadunit die we eigenlijk alleen kunnen gebruiken met netstroom. Iets minder handig dus. Maar gelukkig is deze er ook bij geleverd en die kunnen we hier gebruiken of voor in de auto om alsnog eenhandig op te laden. Dus als je een weekje op pad bent, dan hou je het wel vol zonder aan de stroom te gaan. Verder is het super handig, want we hebben hier allerlei opbergmogelijkheden. Net als hier, dus het geeft net iets meer luxe dan in de tent. Hier hebben we nog een ventilator, dat is natuurlijk helemaal fijn met de warme avonden. Dus ja, wat dat betreft gewoon net iets comfortabeler. Het nadeel is dat nu ziet het er leuk uit met de ramen open voor het uitzicht. Maar er zijn dus geen gordijnen. Dus we moeten wel een beetje klooien met lakens of handdoek of wat dan ook. Anders heb je heel veel inkijk. Maar het voordeel is dat je hier een prachtig uitzicht hebt. Zo, het is de tijd moeten gaan. We gaan het tentje weer opklappen. Zo simpel als dat we de ladder omhoog gooien en eigenlijk is de tent weer geklapt. Goed, dit is dan dichtritsen en klaar. Wij vonden het een fantastische ervaring met Nomad Amerika. De passie en ervaring van de medewerkers, duidelijke instructies, fijne tips en de wetenschap dat er altijd iemand klaar staat als er iets misgaat. Als je de tent dicht doet, is het belangrijk dat het zelf aan de zijkant er helemaal in zit. Dat niet dat het tussen de rits komt, dat of de tent kapot gaat of de rits. En dat je zo meteen je tent eruit hebt wapperen tijdens het rijden. Dat is het enige waar je voor op moet letten. Wij kunnen het zeker aanraden, ook als je nooit hebt gekampeerd. Mocht je er specifieke vragen over hebben, stel ze dan in de comments hieronder. Vond je deze video handig? Vergeet dan niet te abonneren op ons kanaal of een duimpje te geven. Zo help je ons groeien en kunnen we meer mensen helpen.